Zijn vierde Friese titel bij de junioren. Deze schoppen dan bij de senioren. En dat is Sonny FK mensen. 20 meter 83. Nog altijd die PR, die enige Friese titel bij de senioren. Dat PR, ken dat nog scherper? Ja, bedoel het maar in. Ik ben nog zo niet mee bezig. Ja, het kan scherper. En dat is eigenlijk mijn enige doel dat hier. 21 meter, daar wil ik vergeten. Ja, titels heb ik eigenlijk al wond. Leuk hè, hartstikke mooi dat ik eentje win. Maar 21 meter, dat is een magische grens. Dat, ja, ik denk dat ik het mooier vind om te zeggen van, oh ja, Tevens op, maar die heeft nog 21 meter plus sprongen. Of dat hij voor de tweede keer Fries kampioen weer. Dus 21, dat is het hoofddoel. Van top 2, 13 meter 50. Akker Dijkstra staat derde met 12,95. Tevens Opma, daar gaat hij heen. Kijk eens aan. Nou, daar was hij. Dus vorig jaar heb ik niet een hele wedstrijd gewonnen van de 28. En dit hier heb ik het rijden van de fjouwer. Ja, wel dat ze dat is een jong weer even winst. Ik hoop het al. Maar ja, ik verwacht je toch. Ik al haast dat die orenman dus wat verder springen. En dan mag het een machine. Maar het pompenblijde shirt helpt wel om wat verder te springen. Wat kan de reden zijn dat je zo sterk om kop stiert dit seizoen? Nou, een van de redenen is dat ik ben wat lichter ben. Het springen gaat wat makkelijker. En verder, ja, gewoon stabiel springen. Het valt dan maar de blessures ontnomen. Dus ik kan lekker vrij uit leppen. Ik maak me net zo druk en elke wedstrijd show weer. Dus springst op dit moment beter als ooit. Is het wel verstandig om te stappen? Op je hoogtepunt stoppen, hè? Maar ja, dat heb ik al vaker zo'n oude ronde weekend. Maar dan ging hier zo'n even om stapje moeten. Maar ja, nee, we persen alles er even uit. En ik denk dat ik dat maar een heel goed gevoel ermee ophouden kan. Sigrid Bokma, eerst dus naar de leidende wedstrijd. Hij krijgt weer die stok stil, maar krijgt nu... Waarom haast hij? Nou ja, ten eerste, de sport kost toch wel heel veel tijd. Ik heb helaas net het grootste talent, dus ik moet er echt wel van werken om mij te doen in de top. Te trainen, trainingsuren maatje. Ja, en ik heb dus een gezin die ik hun ondacht verdiend. De oudste jongen is nog fjouwer, de jongste wordt haast 2. Dus ja, dat is ik altijd, zo'n tijd zit erin. Ja, en het is toch ook wel een sport die intensief is van je lichaam. He, dus ik heb nou oude jaren steeds toch wel overbelastingsblessures, spierblessures. Ja, dat helpt toch wel de plezier uit het werpen waai. Dus zolang het goed is, dan is het hartstikke leuk. Maar ja, om altijd weer rond te komen van blessures, ja, dat is net het leukste. Hier op zijn vertrouwde schans natuurlijk, dat is zijn thuiskans weer richting die 20 meter. En het lijkt goed te gaan en hij krijgt de tijd en hij gaat Ja, ze staren gewoon, beginnen we er wat aan te wennen, dat de winnaar al haast bekend is bij de topklasse. Hoe lang kun je dit volhouden? We hebben het tijdperk Bart Helmholt hand, we hebben het tijdperk Galema hand en toen weer het Brandsma. Nou, hebben we nou voor deze wedstrijd hebben we een Hopma. Ja, hoe lang houden we het vol? Ik hoop nog een goede wedstrijd. Ja. Theo Hopma, voor het eerst is die carrière Fries kampioen. Oh, wat machtig.